Ja, det är så med det, ja. Dan bedankt u zeer Sint Sebastianus Meer, Sint George, Sint Sebastianus Bezel en Sint Martinus de korpskaarten afholen. We willen een kwartloterie beginnen met inschieten en duksen. En om 5:30 staat het korps zitten tot 5:30. Is het 81, 8, dus dat ging het af. Hey! Mooi. 8! Oh, 5! 3!
attentie, attentie, tegen volle voorwerpen. We hebben hier een doel en die zullen we niet gerne mee naar huis nemen. Hier staan jachtverspelen op. Buiten 2, kom hem alsjeblieft halen bij de schietgebied. Dus een doel met jachtverspelen op. Hak! Op! Waard! Mars! Hoofddakel naar links! Mars! Hoofddakel naar links! Mars! Links, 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 2, 3, 4, links, links. Hoofddakel naar links! Mars! Links, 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 2, 3, 4, links, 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 2, 3, 4. Langzaam oppas. Mars! Voor de pas. Mars! Hoofddakel naar links. Mars! Ja, dan is het een soort exercitie doen. En dan kun je daar gooien en dan is het gewoon een korrel. Maar één exercitie. Mars! Links, 2, 3, 4, links, links. Markeer de pas! Mars! Voorwaarts! Mars! Hoofddakel naar links! Mars! Links, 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 2, 3, 4. Hoofddakel naar links! Mars! Links, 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 2, 3, 4, links, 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 2, 3, 4, links. Ver aan naar de pas! Mars! Tweemaal hoofddakel naar links! Tammelkorps en zo. Boerenschappenwerk door de politie van de Bundeswehr. Ver aan naar de pas! Mars! Links, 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 2, 3, 4, links, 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 2, 3, 4. Tweemaal hoofddakel naar links! Mars! Links, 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 2, 3, 4, links, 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 2, 3, 4, links, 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 2, 3, 4, links, links uit de vlam! Mars! Links, 2, 3, 4, rechts uit de vlam! Mars! Links, 2, 3, 4, links, links. Hoofddakel naar rechts! Mars! Hoofddakel naar rechts! Mars! En dan moet die vrouw gaan terug, maar kennen we Ja, ja, ja. Dat is een half uur gereden. Hoofddakel Half uur naar gereden. rechts! Dat is nog Mars! kijk, dat wil ik om te doen. Dus ja. Links, 2, 3, 4, links, links, 4, links, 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 links. we die nu
zo op links, zee. 2, 3, 4, links. Ja, Rechts, oké. dat die echt Mars. En zo, ja, en dan de buurt. En hou ik niet, hè. Rechts, oké. Mars. Adem. Halt. Links. Op. Mogen we de jeugdbegeleiders onnodig op die eind komen om te kunnen starten met het jeugdliedje. Openen. Mars. Ho! Front! Saddle! Three! En terughouding! Three! Saddle! Three! Présentez! Three! Saddle! Three! In the arm! Three! Saddle! Three! Hold, two! Three! Rechts, all! Deep! Rechts, all! Deep! Sluiten! Mars! Ho! Top! 2 passen afwaarts. Mars! 2 passen naar links. Mars! Maat naar korte dosruimte. Naar links. Rechts.
3, 4, links, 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 2, 3, 4, links, links. Hoofd, daar, kan naar links. Maat, links, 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 links. Halt. Halt. Hands. Op. Ja, recht. Recht. Volgste gelet, tweede man, achterwaarts. Hop. Volgste gelet, laatste man, achterwaarts. Hop. Volgste gelet, laatste man, golf, achterwaarts. Hop. Tweede gelet, tweede man, achterwaarts. Hop. Tweede gelet, vierde man, voorwaarts. Hop. Tweede gelet, laatste man, voorwaarts. Hop. Derde gelet, tweede man, voorwaarts. Hop. Derde gelet, derde man, achterwaarts. Hop. Derde gelet, laatste man, voorwaarts. Hop. Derde gelet, tweede man, golf, achterwaarts. Hop. Achterste gelet, tweede man, achterwaarts. Hop. Achterste gelet, derde man, achterwaarts. Hop. Achterste gelet, vierde man, achterwaarts. Hop. Achterste gelet, laatste man, achterwaarts. Hop. Achterste. Aanstaan. Achterste gelet, laatste man, voorwaarts. Hop. Achterste gelet, vierde man, golf, achterwaarts. Hop. Eerste man, derde man, rechts. Hop. Eerste man, derde man, golf naar rechts. Hop. Eerste man, achterste man, golf naar links. Hop. Tweede man, derde man, naar links. Hop. Tweede man, achterste man, naar links. Hop. Tweede man, volgste man, golf naar links. Hop. Tweede man, golf naar rechts. Hop. Tweede rond, derde man. Hop. Derde rond, tweede man, naar links. Hop. Tweede rond, derde man, naar rechts. Aanstaan. Derde rond, tweede man, naar rechts. Hop. Derde rond,